Eerste dag op het festival. We zijn er eindelijk. Wauw, het is hier heel groot. Kijk naar die grote ingang. En kijk hoeveel mensen er zijn. Ik vind het zwarte podium mooi. Het lijkt op een grote robot. De lampen zijn prachtig. Ze zijn nu al heel fel. Luister naar de gitaren. Ze zijn nu al heel hard. Dat is de geluidscheck. Mijn oren hebben het zwaar. Straks begint het echte optreden. Iedereen heeft er zin in. Ik vind al die rockshirts leuk. En die grappige jassen ook. Dit festival leeft echt. Ik was vergeten hoeveel mensen hier zijn. Geen zorgen, blijf bij mij. Misschien moeten we eerst iets eten. Wacht, hoor je die drums? Ja, ze klinken heel sterk. Het concert begint nu. Het publiek wordt steeds luider. Ik wil naar het podium rennen. Eten kan nog wel even wachten. Laten we van elke minuut genieten. Ik ben klaar. Kom mee. De fans juichen samen. Kom op. Het eerste concert begint nu. De waarzegster voorspelt het festivalprogramma. Hallo, kun je mijn toekomst zien? Natuurlijk. Ik ben mevrouw Zoe. Een heks. Echt? Dat klinkt duur. Ik wil weten hoe mijn festivaldag wordt. Betaal eerst een klein bedrag. De magie begint na de betaling. Alsjeblieft. Dank je. Kijk nu naar mijn glazen bol. Hij lijkt op een glazen kom. Wat zie je? Ik zie een gitaar op het hoofdpodium. Dat staat ook in het programma. Wauw, geweldig. Ik zie ook veel mensen om je heen. Het is een muziekfestival. Dat klopt. Je toekomst wordt steeds duidelijker. Of het festivalprogramma. Wat gebeurt er hierna? Over een uur hoor je harde muziek. Dat is precies het volgende concert. Jij weet veel geheimen. De glazen bol liegt nooit. Maar de poster zegt hetzelfde. Ontmoet ik nieuwe mensen? Ja, veel vrolijke mensen lachen naar je. Op een festival lacht iedereen. Wacht, jij leest gewoon het festivalprogramma. De glazen bol en het programma zijn het altijd eens. Bewaar de volgende keer je geld en lees eerst de poster. Het reuzenrad en hoogtevrees. Ben je klaar voor het reuzenrad? Natuurlijk. Ik ben niet bang. Echt? Je klinkt heel dapper. Hoogte is geen probleem voor mij. Dan stappen we in. Goed idee. Dit wordt leuk. Het reuzenrad draait nu. Ja, we gaan omhoog. Het uitzicht is prachtig. Kijk maar niet naar beneden. Ik dacht dat je van hoogtes hield. Ja, als ik op de grond sta. Dat is een verrassing. Waarom is het zo hoog? We zijn pas halverwege.
Halverwege, maak geen grapjes. Je ziet een beetje bleek. Ik bewaar mijn kleur. Je mag je ogen openen. Ik heb ze niet dicht gedaan. Waarom houd je de stoel dan zo vast? Ik wil hem helpen. De stoel is sterk genoeg. Ik weet het niet zo zeker. Pak mijn hand. Adem rustig. Dank je, ik voel me nu beter. Kijk samen met mij naar de zonsondergang. Het is mooi. Ik was mijn angst bijna vergeten. Zie je, je hebt het goed gedaan. De volgende keer gaan we in de draaimolen. Souvenirs kopen. Hallo, ik zoek een leuk souvenir. Welkom. We hebben veel leuke cadeaus. Ik zoek iets voor mijn familie. Kijk gerust even rond. Deze t-shirts zijn heel kleurrijk. Die verkopen we het meest. Deze blauwe ziet er mooi uit. We hebben hem in alle maten. Ik vind deze mokken ook leuk. Ze zijn stevig en makkelijk mee te nemen. Oh, deze heeft een grappige afbeelding. Veel mensen moeten om die mok lachen. Hebben jullie ook aanzichtkaarten? Ja, ze liggen hier. Deze aanzichtkaarten zijn mooi. Er staan bekende plekken van onze stad op. Ik kan niet kiezen. Neem rustig de tijd. Mijn kleine broer houdt van grappige dingen. Dan vindt hij die mok vast leuk. Mijn ouders houden van eenvoudige cadeaus. De aanzichtkaarten zijn perfect voor hen. Ik heb een idee. Ik luister. Ik neem 1 mok en 2 aanzichtkaarten. Dat is een goede keuze. Mijn familie zal heel blij zijn. Ik hoop dat ze blij zijn met de souvenirs. Bedankt voor je hulp. Graag gedaan. Goede reis naar huis. De meest praatgrage hotdogverkoper. Hallo, 1 hotdog alsjeblieft. Goede keuze. Ik zal iets over ons menu vertellen. Ik wil gewoon iets snels. Elke hotdog heeft een bijzonder verhaal. Echt, zelfs de worst? Natuurlijk, deze heet de blije worst. Waarom is hij blij? Hij laat mensen altijd lachen. Ik wil alleen iets eten. Bij een lunch hoort een goed verhaal. Goed dan. En de sauzen? Ah, elke saus heeft een verhaal. Ik durf bijna niet te vragen. Deze ketchup is heel vriendelijk. Vriendelijk? Ja, hij past bij elke worst. En de mosterd? Hij is dapper en heeft veel karakter. Heeft de ui ook een verhaal? Ja, zelfs sterke mensen gaan ervan huilen. Die grap is ouder dan ik. Maar mensen lachen er nog steeds om. Ik hoor de volgende band al. Goede muziek hoort bij lekker eten. 10 minuten later. Ik neem deze. Uitstekende keuze. Een heerlijke hotdog. Alsjeblieft geen verhalen meer. Geen zorgen. Ik heb alleen nog een klein verhaal over het broodje. Pak mijn hotdog eerst maar in. Klaar, eet smakelijk en veel plezier op het festival.
De rij voor limonade is langer dan het concert. Deze rij is zo lang. Ik denk dat er geen einde aan komt. Ik wil alleen een koude limonade. Dat wil iedereen hier. Het is vandaag erg warm. Zelfs de zon lijkt moe. Is de rij vooruit gegaan? Misschien één klein stapje. Ik hoor mijn favoriete band. Ze klinken zelfs hier geweldig. Ik wilde de gitaarsolo zien. Maar we kijken naar de rij. De mensen lachen nu. Ze maken grappige grapjes. Iemand telt lege bekers. Iemand anders vertelt flauwe grappen. Die man sluit een weddenschap af. Hij denkt dat het volgende drankje morgen komt. Deze rij is langzamer dan een schildpad. Nog langzamer dan oude bergen. Misschien moeten we hier een huis bouwen. Ja, dan worden we buren. Wacht, ik hoor hard gejuich. Het concert is afgelopen. Hebben we alles gemist? Ik denk van wel. Luister. Ze zeiden bedankt. En nu het vuurwerk. Eindelijk. We kunnen limonade bestellen. Perfect. Nu kunnen we er in alle rust van genieten. Verdwaald in de menigte. Op zoek naar oude herkenningspunten. Hallo, hoor je me? Ja, een beetje. Het bereik is heel slecht. Ik kan je nergens vinden. Ik zie jou ook niet. Waar ben je nu? Ik sta onder een zwarte paraplu. Mooi. Ik zie een zwarte paraplu. Perfect. Loop erheen. Ik loop er nu naartoe. Zie je me? Nee, ik zie twee oude mannen. Dat ben ik niet. Ze kijken ook een beetje verdwaasd. Misschien heb je de verkeerde paraplu gevonden. Wacht. Ik zie nog een zwarte paraplu. Er zijn vandaag veel zwarte paraplu's. Je bent vergeten te zeggen waar je bent. Oh, dat klopt. Nu ben ik helemaal de weg kwijt. Zoek de tatoeëerder. De tatoeëerder? Ja, hij zet een draak. Wacht, ik zie hem nu. Ik sta naast hem. Ja, ik zie jouw zwarte paraplu. En ik zie jou eindelijk. Ik kom eraan. Geen aanwijzingen meer met paraplu's. Stuur de volgende keer eerst je locatie. Afgesproken. Dat scheelt ons een lange wandeling. Is springen op een springkussen een extreme sport? Dit is mijn grootste uitdaging. Het is maar een springkussen. Nee, het is een extreme sport. Het zit vol kinderen. Ik voel me een astronaut. Je hebt grappige sokken aan. Mijn hart klopt heel snel. Ik houd je jas vast. Dank je. Misschien is dit mijn laatste dag. Je springt op een zacht kussen. De spanning is niet te geloven. De kinderen wachten. Ik heb meer tijd nodig. Je hebt al 30 minuten gehad. Ik moet me mentaal voorbereiden. Ze zijn 7 jaar oud. Ik neem dit gevaar serieus. Ze willen alleen maar springen.
Wat als ik te hoog spring? Dan kom je weer naar beneden. Net als een ruimtemissie? Meer als een kinderfeestje. Ik denk dat ik klaar ben. De kinderen klappen nu. Daar ga ik. Dat was één klein sprongetje. Ik heb het avontuur overleefd. Je sprong 3 keer. Ik voel me nog steeds een actieheld. Goed. Geef het springkussen nu maar terug aan de kinderen. De strijd tussen de entertainers. Een eenhoorn tegen een reuzenpanda. Stop! Dit pad is te smal. Laat de eenhoorn dan eerst gaan. De panda was hier eerst. De eenhoorn is magischer. De panda is populairder. Mijn kinderen zijn dol op eenhoorns. Mijn kinderen knuffelen de hele dag panda's. We passen hier niet allebei. Jouw hoorn zit in de weg. Jouw grote buik ook. Mijn buik hoort bij het kostuum. Mijn hoorn ook. We hebben een eerlijke wedstrijd nodig. Een danswedstrijd? De panda is klaar. De eenhoorn is altijd klaar. Kijk naar mijn grappige pandadans. Kijk naar mijn magische draai. De kinderen klappen. Er komen meer mensen. Ze denken dat dit een echte show is. Laten we er dan iets moois van maken. Vang dit zachte zwaard. Leuke poging. Mijn zwaard is sneller. Een panda geeft nooit op. Een eenhoorn verliest nooit. Wacht. Iedereen juicht. We zijn de kinderen vergeten. Laten we samen naar de kinderen gaan. Ja, de panda en de eenhoorn zijn het beste team.